PACE. In een vorige PACE-video-tutorial hebben we de uitgifte en het versiebeheer op documenten laten zien. De uitgifte en het versiebeheer op apparaten, kabels en extra behoeftes lijkt daar veel op. Net als bij documenten wordt er bij het uitgeven van deze objecten in PACE een uitgegeven kopie gemaakt. De gekopieerde gegevens van het uitgegeven object kunnen niet meer worden aangepast. Zowel productie als uitvoering zullen in principe enkel gebruik maken van uitgegeven gegevens. En net als bij documenten zal PACE erop toezien dat de versie van een apparaat, kabel of extra behoefte wordt opgehoogd als er na uitgifte nog gegevens worden aangepast aan het ontwerp. Er zijn echter twee belangrijke verschillen ten opzichte van de uitgifte van documenten. Allereerst gebeurt de uitgifte van apparaten, kabels en extra behoeftes doorgaans door een uitvoerder en niet door een engineer. Het is namelijk zaak om gegevens pas uit te geven op het moment dat uitvoering deze nodig heeft. Alleen dan kan hij er zeker van zijn dat de gegevens recent zijn. Uitvoering wil dan natuurlijk wel graag kunnen zien of de engineer de gegevens voldoende betrouwbaar acht. Om deze reden hebben apparaten, kabels en extra behoeftes een statusveld. De kabel heeft er zelfs twee. In het statusveld wordt aangegeven of de gegevens van het apparaat, de kabel of extra behoefte zijn vrijgegeven voor uitgifte. Dit is een handmatige actie door de engineer. Hij kan desgewenst gebruik maken van de replace all-functie om een selectie van apparaten, kabels of extra behoeftes in één keer vrij te geven. Overigens, PACE kan de status automatisch terugzetten als bepaalde velden worden aangepast, ook wanneer dit het gevolg is van een input vanuit een ander systeem zoals E-plan. Strikt genomen is het niet noodzakelijk om uit te geven apparaten, kabels en extra behoeftes eerst vrij te geven. Deze werkwijze wordt echter wel aanbevolen. Bij het uitgeven van niet vrijgegeven objecten wordt het uitvoeringsproces namelijk gestart op basis van mogelijk onvolledige en onbetrouwbare gegevens. Om planningstechnische redenen is dat misschien verantwoord, maar men riskeert extra wijzigingen die het uitvoeringsproces verstoren. We zullen allereerst apparaat 700, E9999 en kabel 700, W9999 vrijgeven. We komen dan direct op het tweede belangrijke verschil ten opzichte van de uitgifte van documenten. De uitgifte van een apparaat, kabel of extra behoefte is gekoppeld aan een bouwnummer. Onder één PACE-project bestaan altijd één of meerdere bouwnummers. Eén bouwnummer betekent dat het ontwerp wordt gebruikt voor de realisatie van één vaartuig. Bij meerdere bouwnummers wordt het ontwerp gebruikt voor de realisatie van meerdere identieke vaartuigen. Dit noemen we seriebouw. Die bouwnummers moeten dan wel identiek zijn en dat gedurende het bouwtraject ook blijven. Er moet sprake zijn van één ontwerp en één documentatiepakket. PACE kan slechts zeer beperkt omgaan met bouwnummerafhankelijke verschillen. PACE-projecten waarin seriebouw heeft plaatsgevonden worden vaak in de servicefase alsnog opgesplitst in meerdere projecten. Omdat de gegevens van de verschillende bouwnummers dan vaak snel divergeren. Zoals gezegd, de uitgifte van een apparaat, kabel of extra behoefte is gekoppeld aan een bouwnummer. Zijn er meerdere bouwnummers, dan moeten de apparaten, kabels en extra behoeftes meerdere keren worden uitgegeven. We gaan verder met de uitgifte. Doorgaans is de werkplanning van de uitvoering sterk locatiegericht, dit in tegenstelling tot engineering, die zich sterk richt op systemen. We gaan naar locatie A2 en zien dat er voor deze ruimte nog geen apparaten zijn uitgegeven. Ook zijn er geen kabels uitgegeven. We gaan naar de kabels in locatie A2 en filteren de vrijgegeven kabels uit. Alleen onze voorbeeldkabel 700 W9999 voldoet momenteel aan deze filtercriteria. We kiezen het distribute commando. We werken momenteel aan het eerste bouwnummer. De initiële status van een kabel, die we op een externe locatie op maat laten knippen, is waarschijnlijk knipaanvraag. Eventueel kan een andere leverdatum worden ingegeven. We zien dat de kabel was vrijgegeven en nu wordt uitgegeven.
Uitvoering zal vaak het bouwnummer als uitgangspunt nemen om te navigeren. Zo wordt men niet geconfronteerd met objecten die nog niet zijn uitgegeven, of met objecten die voor een ander bouwnummer zijn uitgegeven. Na uitgifte kan uitvoering aan de slag met de eerste activiteit, het knippen van de kabel. Voor het aansturen van dergelijke activiteiten zijn vaak specifieke rapporten in PACE beschikbaar. We noemen dit werklijsten. Voor het knippen hebben we bijvoorbeeld de kabelkniplijst. Eerst opent een Flex Report dialoog. Dergelijke dialogen kun je nog herkennen uit een vorige PACE tutorial waarin we de functie Device Selection demonstreerden. Ieder Flex Report dialoog bevat een flinke lijst met filtervelden. Laat een filterveld leeg als je geen filtering wilt op een bepaalde eigenschap. Het is mogelijk dat PACE al enkele filtervelden heeft ingevuld, op basis van de context in de navigator, maar ook deze kan je leegmaken. Vul een filterveld met een waarde, als je een filter wilt op een bepaalde eigenschap. Een voordeel van de Flex Report dialogen is dat de filters niet hoofdlettergevoelig zijn. Vaak kun je in de filterwaarden wildcards, of sterretjes, gebruiken. Een filterwaarde, HUSO sterretje, levert bijvoorbeeld alle waarden op die beginnen met de aanduiding, HUSO. In de oranje velden zijn complexe filtercriteria mogelijk. Klik, na het instellen van de filtercriteria, op de OK-knop. Het rapport toont nu de kabelkniplijst, met de selectie van uitgegeven kabels die aan de opgegeven filtercriteria voldoen. We zien dat er barcodes worden getoond. We zullen straks laten zien dat deze gebruikt kunnen worden om de activiteit knippen gereed te melden. We sluiten het rapport en gaan verder met het uitgeven van de apparaten in locatie A2. We filteren daar allereerst de vrijgegeven apparaten uit. Alleen ons voorbeeldapparaat, 700E9999, voldoet momenteel aan deze filtercriteria. We kiezen het distribute commando. De initiële status van een apparaat, dat door ons wordt geleverd, is waarschijnlijk besteld. Het apparaat is uitgegeven. Ook voor het aansturen van activiteiten op apparatuur zijn werklijsten beschikbaar. Ook deze zijn voorzien van barcodes om activiteiten gereed te melden. Voordat we barcodes gaan scannen, gaan we een ontwerpwijziging in gang zetten, welke ons uitvoeringsproces gaat verstoren. De 4 processtappen kennen we nog van documenten. Om deze demonstratie kort te houden, gaan we deze keer geen melding en geen actiepunten melden of afmelden. We zullen de kabelsoort van kabel 700 W9999 wijzigen. De kabel was uitgegeven. Daarom wordt er een versieophoging afgedwongen, zodra de gegevens of de route van de kabel worden gewijzigd. Op dit moment kunnen we al constateren op welke wijze deze wijziging het uitvoeringsproces gaat verstoren. Zie je dat de uitgegeven kabel 700 W9999 rood wordt weergegeven in de navigator? Blijkbaar is er wat mis. We openen nogmaals de kabelkniplijst met dezelfde filtercriteria. We zien dat de uitgegeven kabel met de oorspronkelijke kabelsoort, grijs, en doorgestreept wordt weergegeven. De reden is dat de uitgegeven kabel op hold staat zodra de versie van het object aan de ontwerpkant afwijkt van de versie aan de uitgegeven kant. Alle activiteiten worden hierdoor nu geblokkeerd. Werklijsten, die uitvoering regelmatig zal gebruiken om op de hoogte te blijven van op handen zijnde aanpassingen, zijn de revisielijsten. Deze vind je in het snelmenu op de bouwnummers en in de Report Wizard, die je start vanuit de Tools en Reports ribbon.
De revisielijst geeft inzicht in alle kabels of apparaten die na uitgifte zijn veranderd of vervallen, en die nu op hold staan. We zullen de nieuwe versie van de kabel uitgeven, en direct daarna, opnieuw de kabelkniplijst bekijken. Je ziet nu 2 uitgegeven versies van dezelfde kabel. We openen nogmaals de kabelkniplijst met dezelfde filtercriteria. We zien dat de tweede versie wordt getoond op de kabelkniplijst, maar de eerste versie wordt ook nog getoond. Dat komt omdat we voor apparaten, kabels en extra behoeftes nog een extra stap hebben in het wijzigingsproces, namelijk het uitfaseren van de oude versie. Dit is niet enkel een administratieve last, want afhankelijk van het stadium waarin het uitgegeven object zich op dat moment bevindt, kan het nodig zijn om bepaalde correctie- of demontageactiviteiten uit te voeren. De oude versie is uitgefaseerd zodra er een status aan de uitgegeven versie is toegewezen, die aangeeft dat de uitgegeven versie niet meer wordt gebruikt. In dit geval is de kabel nog niet geknipt en volstaat het om de kniepaanvraag te annuleren en de status daarop in te stellen. De oude versie blijft bestaan in PACE, maar wordt niet meer getoond op werklijsten. In de navigator wordt een uitgefaseerde kabel, grijs weergegeven. Je ziet dat we de status van een uitgegeven kabel met de hand hebben kunnen wijzigen. Maar als we dat voor een hele lijst met kabels moeten doen, wordt vaak een barcodepen gebruikt. Dat zullen we kort demonstreren. We openen nogmaals de kabelkniplijst met dezelfde filtercriteria. Om de barcodes te kunnen gebruiken drukken we deze af op papier. De persoon die de activiteit op de werkenlijst moet uitvoeren, kan de lijst meenemen en de activiteiten die hij heeft uitgevoerd markeren, bijvoorbeeld met een markerstift. Eenmaal terug op kantoor, kunnen de barcodes worden ingescand door de barcodepen aan te sluiten op de computer en in PACE de barcode scan dialoog te openen. Die start je vanuit de Report en Tools ribbon. Klik in het barcodeveld en haal de barcodepen over de gemarkeerde barcode. Dan verschijnt de betreffende code in het invoerveld in PACE. De gegevens en de actuele status van de uitgegeven kabel verschijnen, net als de nieuwe status van de kabel. De nieuwe status wordt opgeslagen in de database, zodra op de knop Verwerken wordt geklikt. In dit diagram zie je een schematische weergave van het kabeluitgifteproces. Ten slotte, er zullen nog behoorlijk wat activiteiten plaatsvinden voordat de kabelen in het apparaat geplaatst en gemonteerd zijn. Het voert te ver om deze stappen allemaal te demonstreren. Bedankt dus voor het kijken naar deze PACE videotutorial. We hopen dat je een goed beeld hebt gekregen over hoe de uitgifte en het versiebeheer worden gebruikt om activiteiten op kabels, apparaten en extra behoeftes te plannen en te bewaken.